Moe, prikkelbaar, onregelmatige cyclus, opgeblazen gevoel, slechte slaap, klinkt herkenbaar? Je bent niet alleen. Want meer dan 80% van de vrouwen kampt met een hormonale disbalans. En je hormonen beïnvloeden alles. Je energie, je stemming, je huid, je slaap en zelfs je spijsvertering. En precies daarbij ondersteunt Hormooncomplex. En deze formule ondersteunt jouw hormonale balans op cellulair niveau met krachtige wetenschappelijk onderbouwde ingrediënten. Zwarte slangenwortel en monnikenpeper ondersteunen je cyclus en verminderen eventuele menopausale klachten. Lifinol helpt je spijsvertering en bevordert een diepe, rustgevende slaap. Chinese engelwortel versterkt je vrouwelijke gezondheid en beschermt tegen oxidatieve stress. En vitamine K2, B6, B9 en B12 ondersteunen je hormonale balans en verminderen vermoeidheid. Wil jij dus meer energie, minder stemmingswisselingen en een betere slaap? Hormooncomplex helpt je om energieker, rustiger en veerkrachtiger te voelen. Heb je nog vragen? Dan helpen we je graag verder via de chat of via mail. Tot binnenkort!